Hoi, ik ben Patrick en in deze YouTube-serie neem ik je mee backpacken door Azië. We reizen af naar Vietnam en gaan van het noorden naar het zuiden. Maken kennis met de cultuur, verleggen onze grenzen, maken we een hoop nieuwe vrienden. Komen we op de meest gekke plekken, maar maken we vooral een hele hoop mooie herinneringen. Leuk dat je kijkt naar Pet op Pad, Vietnam. En toch nog een beetje Thailand. Goedemorgen en welkom bij alweer, ik denk inmiddels dag 3 of 4 hier op Phu Quoc. Ik heb iets besloten. Ik heb besloten om Vietnam te verlaten. Niet omdat ik het niet leuk vind, niet omdat ik hier niet langer wil blijven, maar omdat ik nog maar 3 weken vakantie heb. En ik heb eigenlijk besloten dat ik die 3 weken heel graag wil besteden in Thailand. Oftewel, ik ga terug naar Thailand. Ik ga terug naar het eiland waar ook mijn vrienden zijn op dit moment. Dus Natalie, Pilar, de mensen met wie ik het meest heb opgetrokken in de tijd dat ik in Thailand was. En ik ga terug. Morgenochtend gaat mijn vlucht erheen. Om 12 uur vertrek ik en ik heb een directe vlucht vanuit hier, Phu Quoc, Vietnam, naar Bangkok. En dan over een aantal dagen ben ik dus terug en ga ik Pilar en Natalie verrassen dat ik weer terug ben. Ik heb er heel veel zin in. Ik kijk er echt naar uit. Het weer op dit eiland hier in Phu Quoc is niet al te best de komende dagen. Het gaat regenen, het gaat stormen, dus ik heb daar niet heel veel zin in om hier te blijven. Het weer in Thailand, op de eilanden, is perfect. Het is prachtig, het is mooi weer, het zonnetje schijnt. Dus daar heb ik super veel zin in. Voor vandaag, de laatste dag hier op het eiland, heb ik besloten om even wat te gaan winkelen. Ik wil wat leuke dingetjes meenemen of kopen die ik dan als soort van herinnering kan hebben aan Vietnam. Dus ik zat te denken aan chopsticks, oftewel stokjes waarmee je sushi eet. Ik wil er een paar van kopen die ik dan mee kan nemen naar huis. Misschien iets anders leuks, misschien nog een leuk shirt of zo. We gaan even kijken, we gaan winkelen vandaag en meteen nog een stukje van het eiland verkennen. Laten we het doen, let's go. Oké, ik rij nu zo'n 3 kwartier rond, zeg maar door de binnenstad van dit eiland Phu Quoc. En ik kom er eigenlijk achter, er is niet echt een soort winkelstraat. Dus dingen kopen wordt een beetje lastig. Wat ze wel hebben zijn heel veel van die food markets dingen en heel veel kraampjes met eten en supermarktjes. Maar dus niet echt kleding of ook niet echt, zeg maar, souvenirtjes of zo. Dat is er helemaal niet. En ik ben nu op eigenlijk het puntje van het eiland, waar een soort tempeltje is en wat vervelende mensen met luidsprekertjes achter mij. Maar ik denk dat ik het idee voor het kopen van souvenirtjes en kleding eventjes moet gaan uitstellen tot misschien dan maar op het vliegveld. Omdat winkelen nou niet echt heel erg mogelijk is op dit eiland, heb ik besloten om toch maar meer van het eiland zelf te zien. Dus ben ik onderweg, al een tijdje zelfs, ik ben al 20 minuten onderweg, richting Star Beach. En dat is een strand in het verre noorden van het eiland Phu Quoc. En de naam van het strand geeft het misschien al een beetje prijs, Star Beach. Het is namelijk een strand vol met zeesterren. Schijnt. Ik ga het meemaken. Het dingetje alleen is dat ik weer op een onverharde weg rijd. En dat is best wel kak, kan ik je vertellen. En ik moet nog een flink stuk. Maar samen kunnen we dit aan, jongens. Samen komen we er doorheen. Alright, daar gaan we. Het begint al wat meer bewoonbaar te worden hier. Dat betekent niet dat de route makkelijker te bereiden is. Hey, ik ben er. Het is gelukt. Scooter parkeren. En dan gaan we eens even zeesterren zoeken. Het is wel echt serieus een mooi strand. Het is echt super zacht wit zand onder je voeten. Het ziet er allemaal super mooi uit. Allemaal mooi aangekleed. Bruggetjes. Kijk nou. Ik heb nog geen zeester gezien, maar daarvoor moet ik misschien het water in. Nou moet ik wel toegeven, ondanks dat het er prachtig uitziet,
dat het water hier niet echt heel schoon is. Dus nee, dit is niet het mooiste plekje wat ik ooit heb gezien. Maar het strand, het aanzicht op het strand zo, dat blijft iets magisch. Oh, pas op het. Het is wel echt een gek idee om te beseffen dat mijn avontuur hier in Vietnam nu tot een einde is gekomen. Dit is vandaag mijn laatste dag hier in Vietnam. Want vanaf morgen vliegen wij dus met een vliegtuig vanuit Phu Quoc, dit eiland, naar Thailand. We vliegen eerst naar Bangkok. Van Bangkok stappen we over op een ander vliegtuig. En die brengt ons dan naar het Thaise eiland Koh Samui. En daarna vertrekken we met de boot vanaf Koh Samui na een aantal dagen richting Koh Tao. En daar gaan we mijn vrienden weer ontmoeten. Gaan we Pilar en Natalie weer verrassen met het feit dat ik daar weer ben. En dan zal Pet op Pad, oftewel deze vlog, zullen waarschijnlijk ten einde komen. Wie weet gaan we het weer oppakken als ik weer een keer op reis ga. Maar voor nu geen idee hoe we dat verder gaan doen. Dankjewel in ieder geval voor het kijken naar deze vlogs. Als je het leuk hebt gevonden, als je het hebt gedeeld met je vrienden. Heel erg gewaardeerd. Ik heb genoten. Ik vond het leuk om dit te doen. Ik vond het leuk om jullie mee te nemen op pad. Ik heb overigens nog geen starfish gezien. Op deze Star Beach. Maar dat zal wel aan mij liggen. Oh, wacht eens even. Ja. Ja, kijk even. Kijk eens. Ik met mijn grote mond zeg er wat van en ze spoelen hier zo aan met z'n allen. Anyway, we gaan nog even door, we gaan nog even vloggen. We gaan nog even samen naar Koh Samui in Thailand. En dan zien we wel weer wat er gebeurt. Eerst nog maar even genieten. Wat ik jullie trouwens wel even wil laten zien is de toilet hier. In bijna heel Vietnam heb je dit soort toiletten. Dat is voor mij als man natuurlijk helemaal niet zo erg als ik moet plassen. Maar zodra ik moet gaan, je weet wel, de grote boodschap moet doen, lijkt me dat heel onhandig. Nou is het gelukkig zo dat ik dat nog niet heb hoeven doen. Anders moet je ook doorspoelen met zo'n emmertje water en zo, dan moet je dat erin gooien. Gelukkig heb ik dat nog niet hoeven doen. Er zijn namelijk ook wel normale toiletten hier in Vietnam. Zeker in de hostels. Dus maak je daar vooral geen zorgen over. Maar ben je dus op dit soort plekken zoals hier, dus een beetje het uithoek van bijvoorbeeld een eiland in Vietnam, dan kan je dus dat soort toiletten verwachten. Hou er rekening mee. Er is dus geen toiletpapier ook, dat soort dingen. Maar het bevalt me wel hier. Het is best wel chill. Het is best wel relaxed. De mensen zijn vriendelijk. Normaal op sommige delen van dit eiland moet je zelfs betalen als je op een schommel wil gaan zitten. Aan deze kant van het eiland, dus ver in het noorden, hoeft dat dus niet. En wat ook wel relaxed is, wat ik heb gemerkt namelijk aan de andere kant van het eiland, is dat daar best wel veel wind staat. Hier is vrijwel de wind niet aanwezig. Heel af en toe is een windvlaag, maar that's it. Dus aanrader, noorden van het eiland, Phu Quoc. En dat niet alleen, de prijzen op dit eiland zijn ook best wel een stuk goedkoper, zeg maar, in het noorden dan in het zuiden. Voor een cola in het zuiden waar ik zit met mijn hostel betaal ik op dit moment voor een Coca-Cola dus 25k. Hier is dat slechts 15. Dus dat is wel nice. Hi. You want look, please? You want what? Yes. Even reclame maken voor ze, dat mag wel natuurlijk. Heerlijk. Oh, palmboom. In Nederland is het nu zo'n 3 graden geloof ik. Niks van te merken hier. Wat dat betreft is dit wel echt mijn mooiste reis ooit, jongens. Ik heb me nog nooit zo gelukkig gevoeld. Ik heb me nog nooit zo vrij gevoeld op reis. Ik heb me nog nooit zo elke dag weer opnieuw vol enthousiasme opgestaan en gedacht, wat gaan we nu weer doen vandaag? Het is fantastisch. De mensen die ik heb ontmoet maken dat deze trip ook wel echt fantastisch. Je merkt ook dat je, ook al ga je zeg maar alleen reizen, je gaat solo backpacken. In het begin zou je denken, hoop maar dat ik niet eenzaam word. Zodra je de eerste nacht in een hostel hebt meegemaakt, merk je al heel snel dat je nooit alleen gaat zijn. Ik heb er nu vandaag bewust voor gekozen om even alleen op pad te gaan. Ik had de keuze om met meerdere mensen ergens anders heen te gaan. Maar het is dus andersom. Je bent niet alleen als je solo backpackt. Je ontmoet zo verschrikkelijk veel leuke mensen. Er zijn zo verschrikkelijk veel activiteiten die je samen kunt doen. Omdat je samen allemaal met hetzelfde doel daar bent. Namelijk de wereld verkennen. Dus het is heel makkelijk. Zeker in hostels om mensen te ontmoeten. En het begint dan ook nu al aan met te knagen dat ik over 3 weken alweer weg moet.
Terwijl normaal gesproken een vakantie voor vele mensen 3 weken maar duurt. En toch knaagt het aan mij. Het liefst zou ik gewoon blijven reizen mijn hele leven lang. Vlogs maken, daar mijn geld mee verdienen en dan gewoon lekker te genieten in dit leven. Maar helaas, ook ik moet dadelijk weer vanaf 1 februari aan het werk. Proost. Zo tof, want hoe verder ik eigenlijk naar rechts loop, laten we het zo even noemen, hoe mooier alles wordt. De palmbomen worden mooier, het zand wordt nog witter en nog zachter. En zelfs het water begint meer helder te worden. Ik weet niet hoe dat kan, maar het werkt. Ik ga hier nog even een paar uur chillen. Lekker even op een bedje liggen of in een hangmat. Misschien wel even schommelen. En dan lekker over het leven nadenken, genieten. En dan dadelijk weer terug naar het hostel. Alright, ik ga dit hostel verlaten. Ik ga dit eiland verlaten. Ik ga Vietnam verlaten. En dan nu met het vliegtuig naar Thailand. Let's fucking go! Ik heb hier zoveel zin in. Bangkok. Het voelt als thuiskomen. Ik ben net weer door de douane heen gegaan. Het was geen probleem. Als Nederlander heb je een 45 dagen visa in de periode tussen oktober 2022 en 31 maart 2023. Normaal gesproken is het 30 dagen, nu 45 dagen. Maar ook dus bij opnieuw binnenkomen, nadat je eigenlijk al dit jaar in Thailand bent geweest, is geen probleem. Kan gewoon, ze krijgen een stempeltje erbij, ze vragen weer hoe lang blijf je. Ik heb aangegeven, ik blijf maximaal 19 dagen nu. En dat was prima. Ik hoefde geen terugvlucht te laten zien, niks. Ik mocht gewoon doorlopen. Helemaal nice. Welkom terug in Bangkok. Ik ga mijn spullen halen. Mijn koffer zou hier, of mijn backpack zou hier ergens moeten zijn. En dan gaan we de volgende vlucht pakken naar Koh Samui. Eenmaal aangekomen op het eiland Koh Samui verliepen de volgende dagen toch net iets anders dan van tevoren verwacht. Vandaar dat ik na 2 dagen kwam met de volgende update. Goedemorgen, ik heb nieuws. Koh Samui is geen reet aan. Ik wil het verlaten, ik ben hier nu 2 nachtjes. Ik heb er genoeg van, ik moet hier weg. Ik heb een hoed gekocht trouwens gisteren. Vet hè? Anyway, ik heb dus gisteravond van alles geprobeerd om een boot te krijgen voor vandaag. Vanuit Koh Samui naar Koh Tao. Is me niet gelukt. Ik ben naar 4 verschillende toeristeninformaties geweest. Allemaal gebeld naar verschillende piertjes hier op het eiland. Om te kijken of ik nog mee kon op een boot. Niet gelukt. Niemand lukte het om een boot te fixen. Vanmorgen nog een keer 3 verschillende andere toeristeninformatiepunten geprobeerd. Ook zij weer bellen. Kan er nog 1 iemand mee met de boot? Nee, lukt niet. Helemaal kut. Dus ik dacht, ik ga gewoon de taxi in. Ik ga naar een van die pieren toe. Daar ben ik nu trouwens. En ik ga gewoon, terwijl ik hier naartoe kom, in de taxi, aan de taxichauffeur al vragen of hij misschien kan regelen dat ik dan toch nog met een boot mee kan. Hij bellen in de rit hier naartoe, duurde ongeveer 50 minuutjes. Bellen. Niet gelukt. Weer niet gelukt. Dus ik dacht, dit wordt wat. Ik kom hier aan. Ik sta als nummer 1 in de rij deze ochtend. Ik sta bij de counter. Ik vraag om een ticket vanuit hier naar Koh Tao. Geen gezeik. Alsjeblieft meneer, een ticket. En ik sta nu gewoon te wachten op een eerste boot. En ik mag gewoon mee. Hoe dan? Ik snap hier helemaal niks van. Niemand kon het regelen. Helemaal niemand. En ik ga hierheen naar het punt zelf waar ik de boot op moet stappen. Daar is de boot. En dat kan gewoon. Zonder problemen, zonder gezeik. Dus Koh Samui, we slaan hem over. We gaan hem niet aan jullie laten zien. Ik ga hier weg. Ik heb het gehad met Koh Samui. Het is saai. Het is echt een familie-eiland. Weinig mensen in mijn hostel. Dus ik heb besloten om nu al naar Koh Tao te gaan. En Natalie en Pilar te verrassen met mijn komst. Ik weet niet of ze er blij mee zijn, maar dat gaan we zien. En mocht je nou zitten te kijken en niet meer weten wie Natalie en Pilar zijn, dan hierbij even een korte samenvatting. Deze dames, de een uit Uruguay en de andere uit Canada, waren er al vroeg aan het begin van mijn avonturen hier in Thailand erbij. Samen hebben we heel wat weken doorgebracht, verschillende stranden, bootreisjes, zonsondergangen en feestjes gezien en Natalie is zelfs meegereisd naar Vietnam. Inmiddels wonen ze al een aantal weken samen op het eiland Koh Tao in Thailand en zijn ze echt een soort van mijn zusjes geworden. Ik vind het daarom ook mega leuk en ik kan niet wachten om ze te gaan verrassen, want ze hebben namelijk echt geen idee dat ik eraan kom. Het voelt goed. Het voelt goed om hier weer te zijn. Het voelt goed om weer terug te zijn in Koh Tao. En ik heb zoveel zin om de rest weer te zien. Echt super zin in. Het is één grote chaos.
Ik heb namelijk geregeld via het hotel waar ik 1 nachtje slaap, dat zij mij ophalen hier bij de boot. En je hoorde het, is één gekke chaos. Heel veel mensen hier die allemaal opgehaald worden door verschillende van die locals. Deze man gaat mij brengen. Dus ik moet even in zijn buurt blijven nu. Oké, hij is het wachten zat. We staan hier letterlijk 4 minuutjes. Hij is het wachten zat. Dus we gaan de auto in. Let's go. Oh. Very nice. Ik mag achter in de auto zoals je ziet. Nou moet ik alleen wel natuurlijk een beetje zorgen dat ze me niet gaan zien hier. Want als Natalie en Pilar mij nu al zien, dan is de hele verrassing voorbij. Dus dat zou zonde zijn. Dus ik ga een beetje bukken maar denk ik ofzo. Ik weet het niet. Oké, het hostel waar ik eigenlijk wilde slapen, dat was vol, dus ik heb een hotel geboekt. Nu ben ik aangekomen, eindelijk in mijn hotel. Ik denk dat dit sinds 7 weken de eerste keer weer is dat ik privé slaap. Dat ik even een nachtje voor mezelf heb. Check it out. Hier ga ik lekker slapen vannacht. Oh my god, ik ga nu Natalie ontmoeten. Ze zit achter mij en ze heeft me volgens mij al gezien, maar ik weet niet zeker. Dus ik ga nu checken. Ik ben helemaal nerveus. What the fuck? Oké, kijken of ze het door heeft. Ze heeft het nog niet door, ze zit daar. Misschien kan ik als ik zo doorloop, misschien kan ik dan zonder dat ze me ziet, kan ik misschien eromheen. Ik kan het proberen. Ik vind het heel spannend. Oké, ze zit hier. Komt goed. Ze heeft niks door. Ze gaat een foto maken. Ja, en ook dit moet ik even uitleggen. Natalie zit hier dus met de rug naar ons toe. En de dame die nu de foto gaat nemen is Leonie. Leonie hebben we al vaker voorbij zien komen in de vlog. En ik heb haar gevraagd Natalie en Pilar mee te nemen uit eten. En zodra ze mij zou zien, een smoesje zou moeten verzinnen om een foto te kunnen nemen van ze. Zodat ik dan voor de grap achter ze kan gaan staan op de foto. Zoals stil moet zeggen, daarna ze... Hi! Hi! Give me a hug! Hi there, hug. You're not here right now. Yes, I am. Why are you back here? This is so sweet. I love you. Okay, get close enough. Why are you back here? You. Shut up. Yeah. You knew? Yeah, she knew. Oh, I love you. I love you too. I'm like out of body. Okay, another one. What? Hi. Dude, I'm not even believing that you're here right now. Hi. I am. I thought you were gonna stay in Vietnam till the end. I know that's what you Oh thought. my god. Okay. Hi. Ah, you're so cute. Record the picture. Dude. Het is gelukt. Fuck yeah. Ah, oké, dat was superleuk. Superleuk. We hebben weer meteen even bijgekletst. Ze weet nu dat ik hier ben. Ze is helemaal van slag. En we gaan nu dadelijk nog Pilar... Pilar moet ons mij ook nog zien natuurlijk. We moeten Pilar nog verrassen. Dus ik ben benieuwd. We weten op dit moment niet waar zij is. Dus we moeten haar nog eventjes gaan zoeken. En dan gaan we haar ook eventjes verrassen. Goedemorgen, het is inmiddels de volgende ochtend en het wordt tijd vandaag om Pilar te gaan verrassen. Zij weet ook weer niet dat ik hier ben. Zij weet net als Natalie gisteren ook niet dat ik er nu aankom. En Natalie zit nu in het complot. Natalie heeft namelijk nu Pilar meegenomen naar een restaurant hier in de buurt. Ik heb inmiddels een scooter gehuurd zoals je ziet. En ik ga nu onderweg naar dat restaurant, want ik heb begrepen dat ze daar nu allebei zijn. Oh, I'm excited. Ik ben heel benieuwd naar haar reactie. Let's go.
Alright. In dit restaurant, waar ik al eens eerder gegeten heb, Coconut Monkey. Echt een aanrader als je hier bent. Maar in dit restaurant zit dus Pilar. En ze heeft geen idee dat ik eraan kom. Ik ga maar naar binnen. Ik vind het echt spannend. Ik ben heel benieuwd hoe ze reageert. Schoenen netjes uit. Flip-flops. Nou, daar gaan we dan. Oh, ik zie er al. Ik zie er. Excuse me, can I sit here? What the fuck? Hi. Hello, honey. Hi. I'm here for you guys. You knew? I told you to come to Fishbowl last night. I was there. He surprised me yesterday. No. Big surprise yesterday. Yes. Leo knew for days. I love you. This is good. This is good. It was so hard to not say anything. Holy fuck. Leo knew for days. And he surprised me last night. Hi. Oh, I love So you. funny, I did the exact same thing. I know, I can believe it. I'm so happy. What the fuck? Hi. Yeah. Why are you here? You were in Vietnam. I know. I let you guys know that I was in Vietnam for more days than I was there actually. Really? I'll be staying here until the rest of my holiday. No. So I'll be staying here for 2.5 weeks. Yes, really. Like, Leo took this picture of me last night, and I didn't know Patrick was behind me. And then she showed me the picture, and I was like, what the fuck? Oh my god, this is the best surprise ever. It's so well done. It's so cute. Are Thank you you. cute? Geluk. Alright, ik ga nu eventjes kijken waar deze dames de afgelopen maand hebben gewoond en waar ze nog blijven wonen de komende 2-3 maanden. Want deze mensen blijven dus hier gewoon wonen. Hoe bizar is dat? Hola! This is the first day I didn't make the bed this morning, and Patrick's coming over. I forget. Oh sure, the Every first day. Yeah. Niemand gelooft dat. Really, I make the bed every fucking day. Nobody comes over, and one day that when someone comes, I don't have the bed made. Aww. Nobody believes that. Nobody believes that. Dus hier verblijven de dames, jongens. Wat grappig. Ik ben benieuwd. Het ziet er wel leuk uit hier. Het ziet er wel oprecht leuk uit. Tussen de palmbomen. Wat wil je nou meer? Nobody cares. Nobody cares. That's nice. Yes. It's really nice. Boss. Huh? Oh, you're gonna make up the bed now? Oh my god. Fucking your YouTube vlogs. Wait, we'll do it again. We'll do it again. Are you actually putting this on YouTube? Oké, laten we kijken waar de dames wonen. Oh, wat goed. Het bed is opgemaakt. Oh. Hello. Hello. Very nice. Ah, the flag. Yes. You got it. So cute. Oh, okay. Is it your day off today? Yeah, I'm day off. So awesome. Yeah. Nice. It's a beautiful day. Yeah, beautiful day. I am going to the beach with Very good. my family. So cool. Island boy, island life. Island boy. Alright, wij gaan zelf namelijk ook naar het strand. We gaan niet samen met hun naar het strand. Wij laten hun op hun vrije dag gewoon lekker alleen. Wat wij wel gaan doen, is letterlijk alle mooie stranden hier op Koh Tao bezichtigen. En ik neem jullie mee. Dus ik ga jullie een kijkje geven naar waarom ik dit eiland zo leuk vind. Waarom ik de stranden zo verschrikkelijk mooi vind. En waarom ik hier dus al bijna 2,5 week ben. Ga je nu mee?
Ik ben hier inmiddels zo lang op het eiland dat ik niet eens meer hoef te kijken waar ik heen rijd. Ik weet gewoon al deze geasfalteerde wegen uit mijn hoofd inmiddels. En toen waren we bij de eerste stop hier in Tanote Bay. Ik heb geen idee of ik het goed uitspreek. Tanote Bay. Tanote Bay. In ieder geval het strand aan de oostkant van het eiland. Vaak staat hier wat meer wind, maar vandaag merk ik dat de wind nou niet heel erg veel aanwezig is. Het strand zelf staat vooral bekend vanwege de grote rots die hier in het water zit, waar vanaf je dus kan springen in het water. Op dit moment zie ik niemand dat doen, dus ik denk dat het iets te gevaarlijk is. Het water staat misschien te laag. Maar dit is wel een favoriet strandje van mij. Eén van de favoriete stranden hier op het eiland. Dat was Tanote Bay. Dan gaan we nu iets meer naar het zuiden, of eigenlijk een heel stuk meer naar het zuiden, naar Sai Dang. Sai Dang. Ja, volgens mij heet het Sai Dang. Maar dat ligt dus meer in het zuiden van het eiland en daar gaan we nu naartoe. En als je denkt, Bert, waarom hijg je zo? Ik kom niet omhoog met mijn natte slippers. Oh. En als je dan je klim terugmaakt vanaf Tanote Bay richting het main stuk van het eiland, dan kom je dus langs dit viewpoint. Dit restaurant. Ik heb hier heel eerlijk gezegd nog nooit gegeten. Ik heb hier alleen maar tot nu toe een drankje genomen. Maar het heeft wel echt fantastisch uitzicht. Namelijk over de volledige oostkant van het eiland. En je kijkt dus ook uit op Tanote Bay dan. Dus daar zijn we net geweest. En nu kun je dus hier, vanuit hier kun je lekker eten en dan het uitzicht bekijken. Super tof, toch? Goed, ik ga er weer vandoor. Ik blijf hier nu niet langer. Ik heb nog meer stranden aan jullie te laten zien. Maar weet dus dat als je hier een plekje zoekt met goed uitzicht, waar je even lekker een drankje kan doen, dan is het hier dus. En terwijl je dan rijdt naar Sai Dang Beach, is dit toch al een van de plekjes waar je eventjes een stoeltje voor moet pakken. En eventjes gewoon het uitzicht tot je moet laten nemen, want oh mijn god, het is fantastisch. Het waait wel hard. Ik ben blij dat er zo'n ding op mijn hoed zit. Maar check hoe helder het water is. Hoe mooi het eiland. Welkom bij Sai Dang Beach. Ik denk een van de mooiste stranden hier op Koh Tao. Mede doordat het gewoon super rustig is. Het is niet heel toeristisch. Er lopen niet veel mensen rond op het strand. En het is prachtig. Het water is helder blauw. De palmbomen hier zo. Fantastisch. En als je dan je scooter daarboven geparkeerd hebt en je loopt hier met de trap van het resort richting het strand, dan nader je dus dit fantastische plaatje, jongens. Dit is Sai Dang. Sai Dang Beach. Goed, wij gaan nu op weg, als ik dit overleef, gaan wij op weg naar het volgende strand. En dat strand staat bekend om zijn haaien die je kunt zien tijdens het snorkelen. Het heet daarom ook niet voor niets Shark Bay. Shark Bay ligt iets zuidelijker gelegen nog zelfs in het eiland dan waar we nu zijn. Dus we gaan weer de scooter pakken, we gaan weer een stukje rijden en dan gaan we naar Shark Bay. Wanneer je naar Shark Bay wilt, zijn er 3 verschillende manieren om dat te doen. Eén is je rijdt gewoon deze route alsmaar rechtdoor en je komt dan bij een betaalde parkeerplaats uit waar je scooter kwijt kan. Daar ga ik persoonlijk nooit heen, want vanuit daar om op het strand te komen moet je dan eerst met je spullen nog door het water heen. Er is geen rechtstreeks toegang tot het strand. De tweede optie om naar Shark Bay te gaan is om de straat achter mij te pakken. Echter kom je dan niet op het strand, maar kom je op een soort rotswand langs de kant van het eiland, waar vandaan je perfect kan snorkelen, maar dus geen strand hebt.
Ik wil jullie vandaag het strand laten zien. Dus ik ga samen met jullie hier door dit resort rijden. Ik pak gewoon de ingang van het resort. Daar kan ik mijn scooter parkeren. Heb ik misschien 10 meter lopen tot aan het strand. En dan kun je daar dus van het strand genieten. Kost je wel 100 baht om daar te gaan liggen op dit moment. Maar ik denk dat ze mij inmiddels kennen en dat ze weten dat ik local ben. Dus ik mag waarschijnlijk gratis naar binnen. En zoals je ziet parkeren wel meer mensen hun scooter hier. Want dit is eigenlijk de beste manier om dus naar Shark Bay te komen. Dan is het vanaf hier dus echt nog maar een paar stappen en je bent op het strand. Ideaal. Je ziet hier het resort. Wordt super mooi bijgehouden. Is echt een heel mooi resort. Is alleen wel duur. Maar ik wil je dit wel even laten zien. Want Shark Bay is fantastisch. Zeker voor te snorkelen is dit een van de mooiste plekken ook om naartoe te gaan. En hier moet je dan normaal gesproken 100 baht betalen. Ik doe altijd gewoon alsof ik gek ben. Dus ik loop altijd gewoon door. Ik denk dat dit persoonlijk ook een van mijn favoriete stranden is. Ik ga hier regelmatig heen. Vandaar dat ik ook zelf niet meer die 100 baht hoef te betalen. Hallo. Oké, ik werd even afgeleid. Maar zoals ik dus zei, dit is echt een van mijn favoriete stranden. Het water is helder blauw. Je kunt er zo doorheen zien. Het strand is prachtig. Het voelt als poedersuiker weer aan je voetjes. Net zoals in Maya Bay destijds. En het is gewoon top. Weinig wind. Heel ideaal voor mensen met een hoed. En de schildpadden die je hier kunt zien. En de haaien. En al het vis. En ander leven hier in het water. Het is gewoon top. Ik kan niet anders zeggen. Het is helemaal fantastisch. Dus mocht je op dit eiland zijn, Koh Tao, sla Shark Bay zeker niet over. Zeker niet. En parkeer je scooter gewoon bij het resort. Bespaart je een hoop ellende. En misschien omdat mensen moeten betalen voor Shark Bay, dat het daarom ook wat rustiger is wanneer je hier bent. Er loopt bijna geen kip rond en de mensen die er rondlopen zitten meestal aan de andere kant van het strand bij het resort te chillen. Aan deze kant bijna niemand, zoals je ziet. En hoewel ik hier zelf als solo backpacker nooit in dit resort zou gaan zitten, vanwege niet alleen de prijs, maar ook de locatie van dit resort, is het wel echt een super mooi resort. Dus ben je op leeftijd, ben je al wat ouder of ben je wat jonger en hou je gewoon van resorts, dan zou ik zeker aanraden om deze eens te checken. Want het ziet er echt super mooi, relaxed, goed bijgehouden uit. Zwembad aan het strand, tussen de palmbomen, met mooie bungalowtjes. Wat wil je nog meer? Wat wil je nog meer, zou je zeggen? Het is bijna zonde dat ik hier weer weg moet, maar ik heb een missie. Ik heb een missie vandaag. Dus we gaan Shark Bay weer verlaten. We zeggen gedag tegen de haaien. En we gaan weer op naar de volgende. Freedom Beach. Voor de mensen die mijn vlogs gevolgd hebben, die hebben dit al eens eerder gezien. Die hebben al een keer gezien dat ik hier stond en aan heb gewezen dat je dus naar Ta To Beach kan, John Suan Viewpoint of naar Freedom Beach. Maar ik ben hier dus nu weer opnieuw, omdat ik toch jullie Freedom Beach nog een keer wil laten zien. De laatste keer dat ik hier was namelijk aan het stortregenen. Beetje zonde, want het is namelijk wel echt een strand die echt wel in mijn lijstje van favoriete stranden hier op Koh Tao staat. Dus we gaan nog een keer kijken. Nu met mooi weer. Normaal gesproken kost het dus 50 baht en dan kun je dus naar alle drie de dingen toe. Ik denk dat van alle stranden die ik jullie vandaag ga laten zien hier op Koh Tao, is denk ik Freedom Beach een van de meest druk bezochte. Het strand bevat vooral veel schaduw vanwege alle bomen die hier zijn. Dus dat is waarschijnlijk de reden dat het hier vaak zo druk is, omdat de dagen hier in Koh Tao echt super warm kunnen zijn. De laatste keer dat ik hier was, heb ik hier ook gegeten. Toen was er dus zo'n enorme storm dat er een boot gezonken werd toen die geraakt werd door het onweer. Dat was toen daar. Nu is het gelukkig een stuk aangenamer weer. Vandaar dat ik jullie nog één keer het strand laat zien. Ook al is het nu teringdruk.
Alright, ik heb genoeg van Freedom Beach en de drukte hier. Het is hier echt veel te druk. Wel een strand om zeker een keer te checken als je hier op het hotel bent. Maar nu ga ik jullie brengen naar een strand waar bijna niemand is. Omdat het dus niet bekend is onder de toeristen. Het is een strand dat vooral gebruikt wordt door locals. En het staat dus ook niet in Google Maps. Dus als je naar een niet toeristisch strand wil, echt een pareltje van een strand, dan moet je blijven kijken. Want ik ga jullie nu brengen naar een strand die dus geen naam heeft. Maar ik ga je vertellen hoe je er komt. Ik denk ook dat de route naar dit verborgen strand een van de meest steile routes is die je moet nemen. Maar desalniettemin is het nog steeds allemaal geasfalteerd. Dus er is helemaal niks aan de hand. En als je dan deze geasfalteerde weg volledig uitrijdt, dan letterlijk uitrijdt, dan kom je dus hier. En dit brengt je naar een strand dat heet San Van Beach. San Van Beach. Nou is het de gein dat dat niet eens het strand is waar we uiteindelijk zullen eindigen. Want zoals ik heb aangegeven is het strand waar we uiteindelijk naartoe gaan, die heeft geen naam. De beste manier om te navigeren naar de plek waar we nu naartoe gaan, is om in je navigatie Banana Rock in te toetsen. Banana Rock is namelijk de naam van dit restaurant. Een perfecte plek om vanuit daar de sunset te kijken, by the way. Maar vandaag zijn we hier voor de perfecte stranden. Het strandje hier achter mij, die is bekend. Daar gaan heel veel mensen altijd zitten. Daar is ook niks bijzonders aan in principe. Het strandje waar wij naartoe gaan, en daarom loop ik al nu weer door de branding, is minder bekend onder toerisme, zoals ik al zei. En dat is echt een pareltje. Dat is een pareltje. Kost me dan wel even wat moeite om daar te komen. Maar dan heb je ook wat. De truc om naar het strandje te komen is namelijk, als je hier voor Banana Rock staat, dan moet je eigenlijk deze richting uitlopen door de bosjes heen. Dus je hebt Banana Rock, je loopt naar rechts door de bosjes heen. En ik denk na ongeveer 5 à 10 minuten lopen kom je dus op een verlaten strandje. En wat echt, naar mijn mening, het beste strandje is hier in Koh Tao. De route die je bewandelt, die brengt je ook langs allemaal verlaten resorts en bungalows. Deze bungalows bijvoorbeeld hier zijn allemaal verlaten. Het is allemaal failliet, er woont niemand meer in. Maar zodra je dus daar voorbij loopt en je loopt een stukje door de bosjes, dan komen we bij het strand. En even om je te bewijzen dat hier echt niemand meer woont. Ja. Dit is niet bepaald een resort die ik zou boeken om hier te verblijven. En dan na 5 à 10 minuutjes lopen kom je dus hier. Bij dit prachtige strand. En ook hier is weer hetzelfde geval, dat al deze resorts, al deze bungalowtjes die je hier ziet staan, die onderdeel waren van een resort. Dat resort is, zoals Google zegt, tijdelijk gesloten. Maar we weten allemaal dat het gewoon zo verlaten is dat het nooit meer ook iets gaat zijn, denk ik. Aangezien dit strand nog steeds geen naam heeft, vernoem ik het maar gewoon naar Petalpad strand. Welkom op het Petalpad strand. Vanaf nu mijn strand hier in Thailand. Nou, gekheid. Gekheid! Natuurlijk niet. Maar het is wel een van de mooiste stranden hier in Koh Tao. Oeh. Oh, fucking grote lizard. Wat ik even wilde doen, ik wilde hier eigenlijk naar binnen. In de hoop dat hier niet van die beesten zijn. Dit is dus een van die verlaten resorts hier. Verlaten bungalows. En alles functioneert nog zoals je ziet. Er staat een bed, een wasbak ligt daar op de grond. Hier, ik weet niet eens of het veilig is om op te staan. En vanaf hier wil ik even een mooi shot maken van het eiland eigenlijk. Oh, dit voelt echt niet stevig. Kijk nou, wat een plaatje.
Ik blijf hier nog eventjes een uurtje chillen. Ik ga hier gewoon lekker plaatsnemen op het strand. Vanavond voor zonsondergang heb ik afgesproken met Leonie. Dan gaan we samen naar een viewpoint hier in Koh Tao, waar ik zelf ook nog niet geweest ben. En dat schijnt een van de mooiste plekken te zijn voor het bekijken van de zonsondergang. Dus daar gaan we zo dadelijk heen. Ik ga nu even chillen. Zie ik jullie zo terug. Dat is Een van de mensen hier is jarig. En die staat nu te werken achter de receptie. En ze gaan hem verrassen met een taartje. Super lief. Hij heeft geen idee dat hij verrast gaat worden met een taartje. Dus. Kaarsje erop. Super leuk. Dus we gaan zingen voor hem, denk ik. Maar ja, dan moet hij wel Happy Birthday gaan zingen. Are you gonna sing? Oh, maybe. Did you like happy birthday? Whatever, you know? Happy birthday. Then I can sing along. There we go. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Sid. Happy birthday to you. Hey! I was like, what? Surprise, dude! Oh, that looks good. Oh my Brownie. god, it's amazing. Want cakes? Oh yeah. Yay! Very well done. High five. Yes, fuck yeah. Very nice. Get him, man. Als je in dit hostel wil zitten in Koh Tao, zeker doen. Dit is een van de leukste hostels hier in Koh Tao. Savage Hostel heet het en de mensen zijn hier fantastisch. Echt waar. Iedereen die hier werkt, stuk voor stuk, heeft echt het hart van goud. En zoals je ziet, ze geven om elkaar. Het is echt top. Top. Dus zeker naar Savage Hostel gaan. Ik was alle videobestanden van vandaag eventjes op mijn laptop aan het zetten, zodat we weer genoeg ruimte hebben op de GoPro om te kunnen filmen. Ik ga nu opschieten, alles inpakken. Leonie staat te wachten hier in het steegje hiernaast. Klinkt een beetje luguber, maar het is toch echt zo. Daar staat mijn scooter ook. Kijk, daar is ze. Leonie. Hoi, ik ben weer terug. Ze is weer terug. Helemaal goed. Ja, jij bent terug bij mij. Ik ben terug bij jou, ja. Ja, haar heb ik gecontacteerd om ervoor te zorgen dat we Natalie en Pilar konden verrassen een paar dagen terug. Ja, dus als het goed is ben ik eerder in het filmpje al voorbij gekomen. Ja, zeker. En wij gaan samen vandaag dus naar West Coast Viewpoint, schijnt het te heten. Voor het bekijken van de sunset. Ja. Zonsondergang. We gaan het zien. Jij weet de weg? Ik weet weg, kom maar mee. Top. Ik hoef niks te regelen hier vandaag. Helemaal goed. Bumpy road. What the fuck? Woehoe! Dit is de Hajong Loop. Woehoe! We hebben het gered. We zijn er. Oh. Ik vond dit heel tof. Ja. Ik vond het echt heel tof. Oké. Nou, we zijn er. Hello doggy. Oké, dus we moeten per persoon 100 baht betalen. Dat is vrijwel op al deze viewpoints hier in Koh Tao. En voor die 100 baht krijg je dan ook wel een drankje op het moment dat je terugkomt. Of je krijgt hem nu volgens mij. Ja. Je mag kiezen. Je mag kiezen. Of je krijgt nu een drankje of je neemt hem achteraf. Ticket. Hiermee kan je je drankje fixen dadelijk. En nu gaan we naar het viewpoint. Ik kom er alleen net achter samen met Leonie dat het dus best wel mistig is. Het is best wel een beetje bewolkt. Oh, waar zijn we nou weer beland? Ja, we moeten wel eerst een klein klimmetje. Oh wacht, ik vergeet mijn telefoon. Mijn telefoon ligt nog in mijn scooter. Zeg je maar nou, moeten we klimmen? Klimmetje. Een klimmetje. Het is wel handig hè, zo'n persoonlijke gids die ik dan bij me neem op zo'n tour als vandaag. Ik stuur de rekening vanavond. Ja, dat is goed. Oh. Ik vind dit al mooi. Dit is nog niet eens het viewpoint. Holy shit.
mij zijn we er bijna. Het is een enorme rotsenpartij hier. Godverdomme. Jezus. Aan jou de eer om als eerste het te zien. Klein klimmetje. Nou, ik kom even op adem. Echt hè? Alright. Ik ben heel nieuwsgierig. We gaan dus hier tussendoor. En dan heb je een viewpoint over de hele westkust van Koh Tao. Wauw. Holy moly! Wauw! High five! Fuck yeah, dit hebben we goed gedaan. Heel tof. En jij woont gewoon op dit eiland? Ik woon hier. Voor gewoon zolang als je wil. Dit is mijn tuin. Ongelooflijk. Dus een beetje, ik krijg een beetje zo'n leeuwenkoning moment. Zo Simba. Alles wat de zon raakt is ons koninkrijk. En daarbuiten? Ja, daar mag je niet komen. Ik weet niet meer wat dat was. En dit is eigenlijk de plek waar ik de afgelopen 2,5 week en vorige maand zelfs al 12 dagen ben verbleven. Ik hou van dit eiland, ik hou van Koh Tao. Maar helaas zitten mijn dagen in Azië er weer op. Ik heb nog slechts 3 dagen te gaan, dan gaat mijn vlucht terug vanuit Bangkok naar Nederland toe. En dan zit alles weer op. Moet ik weer aan de slag, moet ik weer aan het werk. En dan gaat het echte leven weer beginnen. Ik denk dat dit dan een mooi moment is ook om de vlog en eigenlijk deze hele serie van vlogs met mij in Azië af te sluiten hier. Het was een fantastisch avontuur. Ik heb heel erg genoten. Fantastische mensen ontmoet. Geweldige plekken gezien. 3 maanden lang echt genoten. Ja, nu wordt het tijd om af te sluiten. Dankjewel voor iedereen die heeft gekeken naar deze vlogs. Dankjewel voor al jullie support, jullie likes, jullie abonnees, etc. Houd dit kanaal zeker in de gaten, want ik ga vanaf nu dit kanaal in leven houden. En we gaan wat meer en vaker op pad. En dan neem ik jullie mee. Dus, maar voor nu, Azië 2023 is ten einde. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. En geniet nog eventjes samen met mij en Leonie van de sunset hier op Koh Tao. Bedankt Koh Tao. Ik wist niet wat ik wilde zeggen. Bedankt Koh Tao. Het was gezellig. Doeg. Dit was wel de slechtste sunset ever hier. Maar goed, dat maakt niet uit. Dankjewel voor het kijken jongens. Tot de volgende keer. Doeg.